Vroeger was een museum echt een plek, daar ging je naartoe om naar de collectie te kijken en een tentoonstelling te zien en dat was het weer. Nou, tegenwoordig is een museum echt iets anders. Dat is een instituut, van, ja, een museum die dingen doen. En dat doe je in je museum, maar dat doe je soms ook buiten je museum. Nou, tv is een van de leukste manieren om dat te doen, maar dan moet je ook echt iets leuks doen. Nou, en het andere is dat er ontzettend veel mensen in Friesland bezig zijn met kunst. Nou, wij vinden het ontzettend leuk om die groep te verbinden met het museum, met ons verhaal, met onze collectie, de dingen die wij vertellen. Nou, vandaar die twee samen eigenlijk Maak Muze. We zoeken een kunstenaar die op een hele eigen manier met werk omgaat. Het gaat om iemand die leuke, spannende ideeën heeft, die dat natuurlijk ook weet vorm te geven. Maar die ons eigenlijk iets laat zien wat we niet van tevoren bedacht hadden en die ons daarmee verrast. De beloning is een tentoonstelling in het Fries Museum. Dus je hangt straks in een van die zalen. Hè. Bij kunstenaars spreek je altijd over hangen. Klinkt een beetje gek, maar je hangt in een van die zalen.